eventjes FYI. Ik weet dat er hier een aantal oudjes zitten. Dat betekent for your information. Er zijn vast ook mensen die geen Engels kunnen. Ilke bijvoorbeeld. Ter informatie. Ik vind dit echt fucking ongemakkelijk. En ik moet echt super nodig plassen. Dus laten we er even snel doorheen gaan. Ik weet, al jullie kinderen zijn al geweest. Het is 9:45. Het is laat. Jullie mogen niet weg. Ik helaas ook niet. Jullie zitten hier omdat het moet. Ik helaas ook. Dus let's go. Overigens voelde ik mij vanochtend nog prima hoor. Ik had helemaal geen stress. Maar al die dodelijke blikken van jullie, die hakken er nu wel een beetje in. Ja, en die zaal die haalt mij dus een beetje in en die haalt mij leeg. En dan weet ik zo meteen helemaal niks meer. En dan overheerst de gedachte van niets, die overheerst de gedachte van iets. En het is eigenlijk als een steentje in je schoen. En dat steentje dat kan er natuurlijk niet uit, want je bent gewoon aan het lopen. En niemand anders die dat steentje voelt, dus iedereen loopt door. Terwijl ik alleen maar bezig ben met bijblijven en niet achterraken. En inmiddels zijn ze al 100 meter verderop. En niemand ziet dat ik nog steeds dat fucking veronde steentje uit mijn schoen moet halen. En dat steentje zit alles in de weg, zie je? Iedereen heeft natuurlijk wel zijn eigen steentjes. Hier hebben we Willem. Willem is 63, altijd auteur willen worden, mocht niet van zijn ouders, is inmiddels accountant. Doodongelukkig natuurlijk, maar prima. Petra. Petra is hartstikke rijk getrouwd. Ze heeft alles wat haar hartje begeert. Nooit een dag in je leven gewerkt, maar natuurlijk ook nog niet gekend. Oh, behalve voor de Birkenbeek natuurlijk, hè? Oh, Gijs. Gijs is er. Gijs is even wat vergeten. Die komt zo terug. Ah, Koen. Koen hier, die is 56. En die wilde eigenlijk altijd al piloot worden, maar Koen, doe even je oren. Hij was eigenlijk gewoon te dom. hij mocht eigenlijk doen wat hij wil, is fysiotherapie gaan doen. Maar hij zat meer in de kroeg dan in de les, dus er is toch gewoon gestopt. En toen heeft hij een middenweg gevonden voor zijn droom als piloot, namelijk steward. Ja, en dat was leuk. En daar heeft hij ook nog eens een prachtig mooie vrouw ontmoet en 3 prachtig mooie dames meegekregen. En ja, geen diploma, maar zielsgelukkig. Dat kan dus ook. En Sandra hier. Sandra die wist het eigenlijk ook allemaal niet. Ze wees geen ouders en was ook een beetje de badass van de 3 thuis. Een beetje de stoelmeid. En ze is uiteindelijk dus wel nog alsnog verpleegkundige gaan studeren. Ondanks dat ze MAVO had gedaan, ja. Is het toch nog bij verpleegkundige terechtgekomen? Heeft het ook niet afgemaakt, maar heeft het geprobeerd. En toen zat ze een beetje in de knoop. Ja, ook maar stoorles geworden. En daar heeft ze dus haar hartstikke leuke man gevonden en 3 prachtige kinderen meegekregen. Geen plan, maar ze is gelukkig. En dan ga ik ondertussen even naar Gijs. Gijs die komt zo, jongens. Echt, dat beloof ik. Dat beloof ik echt. Hij is nu alleen gewoon nog even wat halen. Oh. Geert is leuk, jongen. Geert is echt mijn favoriet. En met Geert kunnen we een hele hoop tijd vullen. Die tijd hebben we overigens niet, want we moeten maar 8 minuten houden. Dus we gaan er even als een gekkigheid doorheen. Dus ook voor de oudjes in deze zaal, even bijblijven, ja? Gert heeft alleen een MAVO-diploma, had eigenlijk geen zin meer in school, kon makkelijk meer aan, heeft hij niet gedaan. En is hij dus meteen doorgegaan met werken. Zijn jullie helemaal ready? Want dan ga ik door. Hij is begonnen als badmeester, toen is hij doorgegaan naar officieel zwemonderwijzer. Toen is hij doorgegaan naar dienstplichtchauffeur, magazijnmedewerker, ook nog vrachtwagenchauffeur geweest in Europa. Ar
is medewerker in Ferme et l'Auberge. Nou, hij knikt, dus zal goed zijn. Nog een keer chauffeur, maar dan in Frankrijk. En hondenhandelaar voor het Britse leger. Opperman, toergids op Malta. Casino-medewerker, nog een keer vrachtwagenchauffeur, maar dan in de United States of America. En inmiddels staat hij lekker in de kroeg achter de bar. En ja, Gert is eigenlijk living his life, going with the flow, weet je wel. En hij is eigenlijk gewoon zielsgelukkig. Maar hij heeft daar helemaal niet een plan voor gemaakt. Kim! Ja, Kim is aan de beurt. Kim had eigenlijk precies het leven van Geert voor haar ogen, maar de ouders waren streng en hij moest gaan studeren, want zonder studie geen toekomst. Dat is ze dus gaan doen, studeren, ja, ik weet niet. Psychologie. Maar ja, toen was hij eigenlijk afgestudeerd en dan was ze niet meer nodig, want er waren al meer mensen die psycholoog wilden worden. Hup, toekomst in de prullenbak, werkt inmiddels bij een huisarchitect. Maar, daar heb je nog zo'n secretaresse, hè. Miso hier, die is gevlucht uit haar geboorteland. En die heeft dus haar familie achtergelaten voor Nederland. Want Nederland biedt je zoveel kansen. En in Nederland kan je worden wat je wil. En in Nederland is alles beter. Maar in Nederland wordt Miso aangekeken alsof ze verdwaald is. Alsof ze verdwaald is in het breiwerk wat wij in samenleving noemen. Waar de ene steekt de andere omhoog. Dat er geen ruimte is voor knopen en geen ruimte is voor Miso. Malief voelt zich radeloos. Maar Malief zit hier ook al 7 jaar op school en is precies wat ze wil. Dus nu eindelijk tijd voor die eindexamens. En terwijl ze daar kaart voor aan het schrijven is, moet ze ook nog heel hard leren voor de toelatingstoets voor geneeskunde. Want geneeskunde, dat willen we. En de 80 rondes van mondzorgkunde, dat is het plan B. Maar ja, dat is ook niet zeker. Dus allebei niet binnen, toekomst in de prullenbak. En Malief, die denkt dat ze gaat zakken. Ze kan het helemaal niet eens. En hiervoor heeft ze geen grenzen. Ze luistert niet naar haar eigen lichaam. En ze gaat eraan kapot. Wekker, 7 uur, school, 9 uur, uit, 4 uur, leren tot 10 uur, slapen om 11 uur. Maar wakker tot 2 uur en de wekker weer om 7 uur. Malief gaat eraan kapot. En eerlijk gezegd, Malief die lijkt op mij. En Malief die snapt mij, want Malief heeft paniek en ik heb paniek. SE's, examens, PO's, inflatie, dus werken, werken en nog een keer werken. En niet 1 baantje, maar 2, want we moeten ook denken aan mijn cv. En ik kan niet meer. Ik ben kapot, maar we moeten door. Met hangende ogen en happen naar aan moeten we door. En ik geef het me alles, want ik wil het echt. Ik wil het echt heel graag, maar hoeveel ik het ook geef, ik krijg er niks voor terug. En ik heb gewoon steentjes. En Malief heeft er steentjes. Misu heeft er steentjes. Gijs had veel te veel steentjes. En Geert. Zelfs Geert heeft steentjes. Ja, ondanks die steentjes moeten we door. We kunnen niet stoppen, want zonder tempo en zonder gas is helemaal geen toekomst. Vrije tijd? Nee! Scheikunde, ziek zijn, daar hebben we absoluut geen ruimte voor.